Ja, meneer heeft zijn kapje om en het is al laat. Het is namelijk al 4:15 in de middag. Rebecca is al lang alweer weg. Ja, en ik heb ook al heel wat klusjes gedaan. Ik ga nog eventjes naar de Dekamarkt en ik ga eventjes naar mijn surrogaat, zusje Sylvia. Ik neem jullie niet mee, we houden het vandaag kort. Morgen houden we het ook kort, dus ik plak 2 dagen aan elkaar vast. Dus zaterdag wordt het weer een lange dag, waar gevlogd in wordt en live ingegaan wordt. Ja, dus lieve vrienden, tot later. Kereltje, hè? Zo'n kereltje, ja. Je bent toch een lieverd hoor, ja. Ondanks dat je af en toe ook wat stoute dingetjes doet, doe je ook wel lief hoor, ja. Ja, een vrouwtje houdt heel veel van je, hè? Ja, oh, zo lekker kroelen, hè? Ja, ik was dus weer terug van de boodschappen. Alweer geruimd tijd, want ik heb het al opgeruimd. En ik ben bovenal weer bezig geweest. Want daar was ook het een en ander op te ruimen. En ik had katten eten mee. Ik had kattengrit voor de kattenbak mee. Dat heb ik al naar boven weten te werken. En ik ga nou weer naar Facebook toe. En ik heb lekker een bounty, dus ja, ik had geen koffie, want ik heb last van mijn maag. Dus, maar dat komt ook allemaal wel goed. En ja, ik heb het druk, met van alles en nog wat tegelijkertijd bezig. Ook vanwege zaterdag. En dan kun je wel zeggen, ja, wat is je zaterdag nog dan? Ja, ik heb geen zin om iedereen voor mijn deur te krijgen, maar in ieder geval zaterdag ben ik jarig, ja. Dan mag ik er weer een jaar erbij schrijven. En dan op naar het volgende en hopen dat we dat weer mogen behalen allemaal. Maar in ieder geval, verder gaat het goed. Het is heel raar vreemd weer. Dan is er weer zon. Dan is er weer bewolking. Dan is er regen. En het waait als een raket. Ja. Maar ja. Het is allemaal gelukt. Ik ben ook bij mijn moderatrice van V van een groep geweest, van de 50-plussers, bij Sylvia. Die heeft een bosje bloemen gehad voor mij, omdat zij dat verdient. Omdat ze wat voor mij heeft gedaan. En dat is heel privé gebonden. Ik ga dat straks eerst lezen voordat ik verder op Facebook duik. En dan zo beleven of ik mijn tranen kan bedwingen. Ja. Maar het komt allemaal goed. Als jullie het weten mogen, dan krijgen jullie het te horen. Zo niet, dan zwijg ik. Ja. Maar het komt allemaal goed. Ik zou zeggen, lieve vrienden, ik spreek jullie later. Doei doei. Hallootjes. Goedemiddag. Oh, het is net middag, ja. Het is net 12:00 geweest, ja. Ja, ja. Ja, lieve vrienden, ik ben nog niet opgemaakt, nee. Maar wel als eerste een hartelijk welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Ja, ja. Dit wordt aangekoppeld aan gisteren, want vandaag wordt weer niet veel gevlogd. Want Astrid die komt weer op bezoek en die wil dat weer niet. Dus ja, kan er niks aan doen. Nee, het is 22 juni. Ja, dat weet ik uit mijn hoofd, omdat morgen 23 is. Wat moet ik doen? Ja, ik moet even wat intypen. Anders kom ik niet verder. Dus ja, gaan we nou maar weer beleven? Ga ik dat open? Nee, ik heb mijn computer Oh, wat leuk. Oh, dat vind ik wel mooi. Er opent zich wat door Windows zelf. Een hele mooie site. Met allemaal mooie plaatjes. Dus ja, die slaan we dan dus even wel op, hè. Kijk weer wat mee. Ja. Vind ik leuk. Eventjes. Slaan we dat hier op? Weet ik niet. Ik kopieer die link. Moet het wel willen. Kopiëren. En dan sluiten we dan. Dan sluiten we dat. En dan gaan we even naar een andere internet. Dan weet ik het wel te vinden. Als ik het erin zet. Want ik
zag niet waar ik het op kon slaan. Want ze hebben ze mij nog niet mee. Lekker. En de enter. En de heks ook. En dan heb ik mijn sterretje. Ja, en? Deze site wordt gebruikt door cookies. Ja, en? Oké. Ja. Oké. Toppie. En dan slaan ik hem. Oh. Een favoriete toevoegen. Ja, watervallen. Goed zo, toppie. Geweldig. Sluiten. Zo. Maar in ieder geval, waarom ik nog niet opgemaakt ben, dat is... Ik heb het in het tasje even mee teruggenomen van boven. Anders blijf ik lopen hier ook en daar heb ik geen zin in. En dat is sowieso niet tellen. Een spiegel. Ja. Mijn telefoon zat er ook even in. En een handdoek zit erin. En een potje met crème zit erin. En mijn epauletten. Ja, dus ik ga mijn wenkbrauw weer eens een keer een beetje fatsoeneren. Want ik heb daar een litteken in. Daarom groeit die ook zo achterlijk aan die kant. Omdat daar een litteken in zit. Ja, daar kan ik niks aan doen. Hadden ze me vroeger op school niet ondersteboven moeten lopen. Maar ja, ik werd niet gezien en ik zag het allemaal niet. Omdat het schoolplein liep in een L-vorm. Ja, dan komt de ene uit de ene hoek en de andere komt uit de andere hoek. En dan zie je dat niet. Nee! Maar oké, ik ga koffie inschenken. Het water gaat al gekookt, dus voilà. En dan ga ik nog even een broodje maken. En dan ga ik aan de slag. Want ik heb het nog druk. En Astrid die komt. Nou, ze heeft het maar te doen met een patatje en zo'n theetje. Want ik heb dingen voor morgen voor te bereiden. Dus ja, ik heb nog heel wat te doen. Ze zeggen, lieve vrienden, tot later. Doei, doei! Ja, lieve vrienden, dan legt die man lood op mijn plekje waar ik normaal met mijn stoel zit. Maar ja, ik ben nog steeds niet opgemaakt. Hoeft ook niet. Ik heb mijn wenkbrauwen wel geëpoleerd, keurig, netjes op een lijntje. Volgens Astrid zit het goed. En ik heb hier ook... ik ben met koffie bezig. Maar volgens Astrid zit het goed, dus daar vertrouw ik op. We hebben lekker patat met kipsaté gegeten. Ze is nou ook net weg. Ik heb de boel al opgeruimd. De vaatwasser die staat al te draaien. En ik heb daar over heerlijke appeltaart. En een abrikozenkruimel. En een appelkruimelvlaai staan. En dan ga ik zo meteen de koelkast openen en dan ga ik worst snijden, et cetera. Vanmorgen, ja! Morgen om 10:00 krijg ik de eerste al op bezoek. En dat is mijn liefhebbende broer, Koen Makelaar. Die vlogt niet, die houdt er totaal ook niet van, maar het boeit mij niet. Ik vlog morgen. En Karen Degen die komt, die... Ik vind het ook helemaal top. En die gaat live op Facebook. Maar ik deel dat dan wel weer naar YouTube als het enigszins mogelijk is. En desnoods probeer ik het ook. Ik zie wel even hoe en wat. En we hopen gewoon morgen op een hele fijne, gezellige dag met z'n allen aan deze kant. Ja, dat ik zeg, lieve vrienden, geniet van alles wat jullie doen gaan. Ik zal eventjes zo meteen ook weer even een vlogje maken. Wat ik allemaal snij en wat ik allemaal doe. Maar ik ga eerst eventjes de boel eruit pakken uit de koelkast. En mijn koffie drinken voordat ik daar verder mee begin. Dus zeggen tot strakjes. Zoals jullie zien heb ik hier een Gelderse gekookte worst.
en een leverworst en een kaas. En hier gewoon een plastic bordje in vakjes verdeeld. En daar heb ik voor de zekerheid nog eentje. En dan heb ik nog wel meer. Ik heb twee messen, want ik denk, ja, welke mes handigt het beste. Dus ja, eventjes zometeen kijken hoe en wat. Ik heb nog zo'n worst. Want, ja, niet iedereen houdt van lever. Dus daar heb ik er maar eentje van. Daar heb ik er nog eentje van. Ik heb nog een zakje met kaas. En ik heb toast en toastbeleg. Maar dat kun je nu niet klaarmaken. Dan gaat het, wordt het toast doorweekt. Ja, van de vocht is niet lekker. Nee, gaat het ook stuk. Dus ja, dat moeten ze zelf klaarmaken. Dat doe ik op een bord en hup, zet tafel, komt goed. Dus ja, lieve vrienden, zo ga ik dat eventjes doen. Tot strakjes maar weer. Lekker allemaal. Ruik lekker, meisje. Ruikt het zo lekker dan? En hier hebben we er nog eentje. Die vindt het allemaal lekker ruiken. Hè? En die vindt het lekker ruiken. Enkel die rode die is buiten, dus daar heb ik wat voor bewaard. Nou, ik heb twee bordjes klaargemaakt. Plastic eroverheen. Kan dat in de koelkast. Dus dat hoef ik verder niet meer te doen. Dat scheelt voor morgen weer werk. Ja. Dus ik ga het lekker in de koelkast zetten. Ik heb al ruimte gemaakt. Ik zal mijn hondje even zijn vlees geven. Dat is het ook al klaar. En ik moet nog even buiten wat opruimen. En nou ja, het is nou nog kaal, de plafond. Maar ja, wat mijn mannetje graag had gewild, is dat ik toch doorging met het leven. Wat ik dus ook doe. En ik was van huis uit gewend dat de slingers hingen. Voor mijn kinderen gedaan, maar heb ik voor mijn exen ook gedaan en heb ik voor mezelf ook gedaan. En mijn geliefde man die mij heeft moeten verlaten omdat hij naar boven ging, de trap helemaal op, ja, de hemeltrap heet dat, de hemeltrap op, had hij wel graag willen hebben dat ik doorging en dat ik ook voor mezelf weer zou gaan versieren. Vorig jaar kon ik het niet, maar ik ga het nou weer doen, ja. Dus lieve vrienden, zo zeggen, geniet verder van jullie avond. Doei, doei! Ja, daar waren we weer eventjes met de blik op het hondje en het katje. Oh, ga jij er weer af? Oh, moet je er niks van hebben? Stel je niet aan. Je ligt anders altijd zo lief bij elkaar. Ja, mal hondje. Maar oké, lieve vrienden. Ik heb de versiering ook klaar. Ja, ik vind het netjes zo. Ik zal het jullie laten zien. Even monumento. Want ik zit te harnissen met mijn polsbandje. Nou. Van daaruit. Ja, hoe ik het gedaan heb. Met een hoe heet zo'n stok, met zo'n grijper eraan, waar je ook post mee kunt pakken van de grond als je niet meer bukken kan. Nou, dat heb ik daar dus ook mee gedaan. En daarom zit met een knijper vast en de ander zit er omheen. En dan daar die hoek toe, zit ook met een knijper vast, ik ga niet moeilijk doen. En daar zit ook met een knijper vast, aan de lamp. En dan gaat hij zo om de lamp heen, daar naartoe, nou daar zit ik met een speld vast. Nou voilà. En ik kan er onderdoor lopen, geen haan die er naar krijgt. En jij, moet jij naar buiten? Nou dat mag. Ja hoor, dat mag. Doei! Zo, nou. En dan wat ik nog wil, als het weer mee zit, dat is dat daar de Friese vlag weer komt te hangen morgen. Maar dan moet het weer wel mee zijn, anders gaat dat feestje niet door. Nee. Maar maakt niet uit. Ik zeg voor nu allemaal een hele fijne avond. Geniet ervan. Geniet met elkaar. Ik weet niet of jullie nog te stappen gaan vanavond. Ik weet het niet. Die jongen luistert sowieso.
Die gaan altijd de stappen, de kroegen, de elf kroegen tocht houden, weet ik veel. Degene die dat niet doen en gewoon televisie gaan hangen, gezellig avondje. Het zij alleen, het zij met elkaar, maakt niet uit. En anders zien jullie wel op Facebook of zo. Word vooral lid van mijn groepen. Onder andere de 50+, de Babbelaars, mijn Plaatjesparadijs, mijn Spiegelparadijs. Die is toch gek. Stunt. Nederland. Het is één woord. Aan elkaar vast, maar de letter S met hoofdletter. En de letter N ook met een hoofdletter. Condoleansregister is ook allemaal van mij. Mijn dochter, Maatje gezocht. Ja, die is van mijn dochter, maar ik ben medebeheerster. Neem contact op met mij via Facebook. Dan kan ik je gewoon de linken geven, werkt het veel makkelijker. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles. Met wat jullie doen gaan. En tot aan de andere kant van de nacht. Doei doei!